Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht over onrust onder ambtenaren GMN. Dat is het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur. De Extra schrijft er vandaag over dat de situatie explosief is. Veel spanningen onder de werknemers en morgen gaan ze erover praten met vakbond APVO. Ze willen dat er actie ontkomt en veel mensen zijn ontevreden over de wijze waarop het beleid wordt gevoerd binnen deze overheidsinstantie. Ook komt daarbij dat een collega, Gabriel Murray, naar huis is gestuurd. En veel collega's geven ze aan dat dat onterecht is gebeurd. Murray staat volgende week donderdag 11 augustus voor de rechter omdat hij zijn schorsing als onrechtvaardig beschouwt en daartegen naar de rechter is gestapt. Waar het om gaat is dat volgens de werknemers een leidinggevende een functie als diensthoofd heeft gekregen, maar niet functioneert. En ze willen dat de MFK, de partij van minister Pisas en minister Boekhout, beide ministers die staan zeg maar aan het hoofd van dit ministerie, die willen dat er daadwerkelijk actie wordt ondernomen. En daarover gaan ze praten met de vakbond morgen, maar ze hopen dat er nog eerder al een maatregel kan worden genomen. 2 aanhoudingen voor grote drugszaak. We hadden het gisteren al over een grote inval bij een huis in Santa Catarina. Daar is vandaag meer duidelijkheid over. Het gaat over een onderzoek dat sinds september 2025 loopt. En het gaat over meer dan 200 kilo cocaïne op een vissersboot. Het onderzoek naar die zaak heeft gisteren geleid tot 2 aanhoudingen. Dat gebeurde nadat er bij de Caia Doris een grote inval was geweest. En er zijn in totaal 2 mensen aangehouden. Een 35-jarige man, die zat al vast in een andere zaak. En de 48-jarige SV, die is in de Caia Doris aangehouden. Op september vorig jaar vond de kustwacht een vissersboot waarop meer dan 200 kilo cocaïne werd aangetroffen. En 2 jonge mannen van 20 en 22 jaar oud. Naar aanleiding van deze zaak, er is dus veel meer onderzoek gedaan, zijn er 2 aanhoudingen van gisteren geweest. En de politie heeft de zaak nog verder in onderzoek. TUI breidt vluchtaanbod naar de ABC-eilanden verder uit. Het kan niet op, zou je bijna zeggen. Er komen steeds meer toeristen naar de ABC-eilanden, omdat er ook steeds meer vraag is. En daar is TUI nu verder op ingesprongen. TUI Fly verhoogt vanaf april 2027 het aantal vluchten tussen de Dutch Caribbean en Amsterdam. Met deze uitbreiding speelt de luchtvaartmaatschappij in op de groeiende vraag voor reizen van en naar Aruba, Bonaire en Curaçao. Voor Aruba wordt het aantal wekelijkse vluchten verhoogd van 2 naar 3 vluchten per week. Op Bonaire groeit het aanbod van 5 naar 7 vluchten en op Curaçao wordt ook het aanbod verder versterkt. TUI plant vanaf april 2027 9 directe vluchten tussen Amsterdam en Curaçao zonder tussenlanding op een andere luchthaven. En daarmee wordt ingespeeld op, zoals gezegd, de grote behoefte om naar onze prachtige eilanden te komen. En dat is goed nieuws. Beloning uitgeloofd voor gouden tip over geitendiefstal. Dat is gisteren bekendgemaakt. De politie heeft bekendgemaakt dat er 4000 gulden wordt uitgeloofd voor informatie die kan leiden tot de aanhouding van de dieven of het terugvinden van gestolen geiten. Het gaat om geiten die onlangs zijn gestolen in Bandabao en Bandariba. Er hebben in de afgelopen tijd meerdere diefstallen plaatsgevonden. Onder meer bij een terrein in Oostpunt, beter bekend als het terrein van Maal. Calabash bij Roy Santu, Wakawa en LVV. Ook is er bij het terrein van Maal zijn er 28 rollen afrasteringsdraad gestolen. De politie die is bezig om de dieven te pakken, maar de Vereniging van Particuliere Veehouders maakt zich ook grote zorgen om de situatie. En daarom hebben zij een bedrag van 4000 gulden beschikbaar gesteld om de geitendieven op te pakken. Als u tips heeft, kunnen die anoniem worden doorgegeven via de meldlijn 108. Ministerie BPD reageert op kritiek van de ombudsman. Daar hadden we eerder aandacht voor. Volgens de ombudsman van Curaçao doen de ministeries niet genoeg om tegemoet te komen aan klachten
die er bestaan bij ambtenaren. Als zij door de rechter iets toegewezen krijgen, blijven de ministeries in gebreken door dat daadwerkelijk door te voeren. Zo luidde de klacht van de ombudsman. En nu heeft het ministerie van Bestuur, Planning en Dienstverlening laten weten dat ze kennis hebben genomen van het rapport van de ombudsman. Ze onderschrijven het belang van een overheid die rechterlijke uitspraken tijdig, zorgvuldig en met oog voor de menselijke maat uitvoert. En daarom laten ze weten dat ze daar harder aan gaan werken. De aanbevelingen van de ombudsman zullen zorgvuldig worden bestudeerd en worden betrokken bij de verdere uitvoering van verbetertrajecten. Het ministerie van BPD, onder leiding van Charlton Hato, die ook de justitie onder zich heeft hiermee laten weten dat ze daadwerkelijk met de aanbevelingen van de ombudsman aan de slag gaan. Bewoonster werkt brandweer tegen. Ja, dat is een heel opmerkelijk verhaal, want gisteren moest de politie naar de Caia Dori en daar was een brand in een tuin. Toen de brandweerlieden arriveerden, kregen ze tot hun verbazing te horen dat de bewoners niet wilden dat de brand werd geblust. De brandweer vroeg erop assistentie van de politie, zodat deze de situatie met de bewoners konden afhandelen, zodat de brand alsnog kon worden geblust. Blijkt dat verschillende mensen in de tuin spullen aan het verbranden waren. Dat vuur breidde zich uit, omdat er koperen kabels tussen het afval lagen. En daarom wilden ze niet dat de brandweer het vuur kwam blussen. Ja, dat is natuurlijk zeer onverstandig, want het vuur had ook veel verder in de wijk kunnen verspreiden. Dus de politie moest er komen en uiteindelijk is de brand geblust. BlueNap Americas en Cloud Carib bouwen aan een cloudbasis. Dat is bekendgemaakt. BlueNap Americas die werkt samen met Cloud Carib in het versterken van een strategische samenwerking om een soevereine cloud-infrastructuur te leveren. En die is speciaal ontworpen voor de continuïteitsbehoeften van organisaties in het Caribisch gebied. En BlueNap Americas hier op Curaçao is daarmee bezig. Het gaat om terminologie die niet iedereen elke dag te zien krijgt. Zo wordt er gesproken over Tier 4 Rated 4 gecertificeerde datacenter infrastructuur. Maar waar het om gaat is dat er verbeteringen worden doorgevoerd in de cloud, in de opslag van digitale gegevens. En dat gebeurt in samenwerking tussen BlueNap Americas en Cloud Carib. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen met sportnieuws, want Tariq Bodak die heeft een contract getekend bij Vitesse. Tariq Bodak die was op het WK aanwezig als derde doelman bij de WK-selectie van Curaçao. Hij speelde voor Telstar en hij gaat nu naar Vitesse toe. Dat hing al enige tijd in de lucht. Zo heeft hij de afgelopen weken meegetraind met de selectie van Vitesse. En dat was goed bevallen voor beide partijen. En daarom gaat deze Curaçaose keeper naar Vitesse toe. En hij doorliep zelf als jeugdkeeper de opleidingen van De Graafschap en PSV. En speelde ook nog voor Jong PSV, SC Cambuur en Telstar. Dus, nou, mooie stap. Citro neemt afscheid van Krik Parel. Dat was een bedoeling dat het een prettig bootreisje zou moeten zijn. Afgelopen zaterdag bij Fuikbij. Maar daarbij is Krik Parel overleden. Hij was jarenlang actief bij Citro. En hij is overleden door een bootongeluk. Tenminste, toen zijn boot vastliep op de rotsen, probeerde hij dat te verhelpen. Hij gleed uit of er is iets gebeurd waardoor hij onder de boot terecht kwam. En ook bij de schroeven van de boot. Treurig en verdrietig. En Citro heeft afscheid genomen van Parel. En ook Extra betuigt haar steun en medeleven aan de familie en aan Citro. Educatieve muurschildering in CMC, die is gisteren onthuld. Het ziet er mooi uit. Bij het CMC hebben Curaçao Airport Partners en Curaçao Airport Holding een bijzonder maatschappelijk initiatief onthuld. Het gaat om een hele uitgebreide muurschildering waarbij kinderen die in het ziekenhuis terecht zijn daadwerkelijk daar hun energie en ook hun aandacht aan kunnen geven in plaats dat ze zich zorgen maken voor het feit dat ze in het ziekenhuis zijn.
Het is een Pedro's Airport Adventure. Het is een interactieve muurschildering waarbij kinderen mee kunnen lopen met de figuren en daadwerkelijk ook meer komen te weten over de luchthaven. Leuk initiatief, mooi initiatief en dat werd gisteren gepresenteerd. Dan gaan we naar Sint Maarten op, want de politie heeft daar 2 inbrekers opgepakt, maar er zijn veel zorgen over de criminaliteit. 2 mannen werden aangehouden op verdenking van betrokkenheid bij een woningoverval die maandag plaatsvond in de wijk Pointe Blanche. Ze waren daarna weggerend, allebei gekleed in donkere kleding, maar uiteindelijk konden ze worden aangehouden. Eerder deze week heeft de politie ook nog hulp gevraagd van het publiek bij identificatie van verdachten van gewapende overvallen. Verschillende dieven hebben 2 pogingen gedaan tot een gewapende overval op de Carrefour Express in Jordan Village in juni 2026. Daar wordt nu naar gezocht. Eind vorige week kwam er ook een beeld naar voren van een inbraak. Door gewapende dieven die vanuit een auto een winkel binnengingen en weer wegreden. Allemaal op camera. Alle mensen die dat doen zijn helemaal gemaskerd en gewapend. En dat zorgt voor onrust. En daarom heeft parlementslid Lewis opgeroepen tot dringende actie na deze reeks van overvallen. Lyndon Lewis van de partij NOW die wil dat er daadwerkelijk iets wordt gedaan. Want de bezorgdheid onder de bevolking van Sint Maarten is groot. Juist omdat de overvallers denken zomaar hun gang te kunnen gaan en gewoon overdag hun zaken te willen kunnen regelen, namelijk overvallen plegen. Treurig en Lewis wil dat er actie komt. Dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws, want de vertrekkende president van Colombia die vreest een burgeroorlog in zijn land. Aftredende Colombiaanse president Gustavo Petro verklaarde deze week dat hij bewijzen heeft van fraude bij de presidentsverkiezingen. Die werden verloren door zijn kandidaat. Volgens Petro kan de machtsovername door de uiterst rechtse Abelardo de la Espriella leiden tot een burgeroorlog, omdat er volgens hem sprake is van fraude. We hebben te maken met een diep institutioneel probleem, namelijk de inauguratie van een illegitieme president. Pedro spreekt over een algoritmische, systematische verkiezingsfraude. En dat wordt vanuit het buitenland geregistreerd. Hij noemt de naam niet, maar duidelijk is dat hij onder meer Amerika verwijt van inmenging in de verkiezingen van Colombia. En voorafgaand aan de steun aan de verkiezing kreeg de La Espriella ook al steun van de Amerikaanse president Donald Trump. En Petro die wil dat er dadelijk onderzoek komt, anders dreigt er een burgeroorlog in zijn land. We houden de zaken voor u in de gaten, want aanstaande vrijdag staat de inauguratie van de nieuwe president op de agenda. Dus we zullen kijken hoe zich dat gaat ontwikkelen. Net zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden, blijven we doen. Morgen weer en ik hoop dat u weer kijkt. Allerbeste, tot ziens. Dag.